En daar weer het dan. De hittedag. Zeg maar de tropische dag, de warmste dag van deze zomer. En dat op de laatste dag van het SKS-koetsjeseilen. De weer en daar nog een koeltje. En hoe het waarsprutsen, ik begin maar gauw met Joen en vannacht. Joen is nog zinnen. En om 8 uur heen 24 en 30 graden. De hoogste temperaturen in het oosten en het zuidoosten en het zuiden. Dan de wind, zuidoost matig en die zwakt daar gewoon nou. Letter Joen en vannacht meer bewolking en het blijft warm. Vannacht 19 graden en vannacht kon ze op een rein of tongerbui. Dat kan een pittige bui wezen, maar kon ze op hagel, minstitten en soms even flink wat tonger. Het begint vooral in het tweede pad van de nacht, misschien al even wat jadder. De wind dan uit het zuiden en het zuidesten. Eerst net volle wind, letter zuidwest in de nacht en dan in het watergebied krachtig. Morgen. Een simmerdag, maar eerst misschien nog een bui of een buiken, maar heel gauw is het droeg, de zinnen erbij en staan 22 en 24 graden. Op de eerste dag van de IFKS-koetsjeseilen een matig en vrij krachtige wind in het watergebied, tijdelijk krachtig uit west en zuidwestwaai. In de joentijd warm, dan terug naar de sneeuw, 22 en 24 graden. De zinnen erbij, bewolking en droeg waar. Ja, nog altijd een simmerwarmte. Wind west-zuidwest, matig en vrij krachtig. En dus kunnen we dit weekend bijkomen van de hitte van de aanroende dagen. Op naar het vooruitzicht. Manje, een temperatuur om bij de 26 graden heen. Een tegenwarme dag, zuidelijke wind. Tiese, temperaturen om bij de 22 graden heen. Droeg, maar zinnen en bewolking. Waasje kon ze op een rein of tongerbui, maar nog altijd een gewone simmertemperatuur van zo'n 22 of 23 graden. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje in.